Nu is de Rabobank bezig, die doet mee met NL Doet. En die gaan het hele pand helemaal leegruimen, zodat wij daar vandaan kunnen gaan fondsen werven. En gaan daarna een garage sale doen, of hoe noem je dat, een rommelmarkt. Om alle spullen te verkopen die we hierin hebben. Want elke euro telt natuurlijk in dit project. Het Jeddere Commandeurshoes en Pakhoes worden compleet stript en onpast voor handicapten. Die kunnen dan van hieruit het wet erop. Het project wie net mogelijk zonder de inzet van vrijwilligers. Joet binnen de 8 man van de Rabobank dwaande, morgen komen er nog eens een stuk of 10. Je bent maar te volle meesken, of net? Nou, dat lijkt het soms wel even zo, ja. Maar er moet een heel soort gebeuren. Dus om het allemaal een beetje te stroomlijnen, dat valt net altijd mooi. Want er komt er werk in nog. Dan gaan we even naar de kant. Vele handen maken licht werk, hè? Is het mooi werk? Nou, mooi werk. Ja, het levert wel wat op. De wettersportvakanties van meesken bij Heining kunnen net besteden zonder vrijwilligers. Maar het is voor instanties heel tijd lastiger om die vrijwilligers te vinden. Het binnen meestal tijd dezelfde mensen die de handen uit de mouwen steken. Besturen, voetbalclub, leger is kwalen. Alle tennisbankleermaatjes, ik bedoel, wij lid van binnen, dan moet je helpen. De bank had de inzet van Joert en Moon bot stimuleerd. Het is 50-50. We hebben vrijdag opgenomen en dat zou dan 8 uur wezen. En de bank heeft gezegd van wij sponsoren 4 uur en 4 uur nemen we 8 uur. Morgen is er een rommelmerk bij het nieuwe Seelhoes. Elke euro die het verzinnen wordt is belangrijk. Want voor de volslaine verbouwing moet nog een lietse €2 miljoen op het kleed komen.